Eindelijk. At last. We hebben er lang over gedaan. Bijna 10 jaar. Om heen te komen. Waarom plek ze dicht dat op de gevel? Eindelijk. De familie Hermans. Een bijzonder goedemorgen. Goedemorgen. Meneer Hermans. U weet wie ik ben. Ja, dat staat hij. Oh ja, dat heb ik niet gedaan. Bist ik Barry? Ja, dat klopt. Hi. Hoi, Bas. Barry Hermans. Dicht zoek zoals al komen. Ja, ik denk... Wat gaat hier nou gebeuren? normaal gaan ze altijd mijn deur voorbij. Je bedoelt met de postcode loterij of zo. Hè? Sowieso. Nee, ja, waarom denk je dat we bij dit aanbellen? Vanwege de naam. Ja, Wil je binnenkomen? mag dat? Ja, kom maar binnen. Ja? Och, altijd leuk. Limburgse gastvrijheid. Dan zit u wel een tas koffie. Man. Loop maar door en dan naar links de keuken in. Oké, nou dat... Dan gaan we hier. Ik vond het niet gewoon heb. Goed. Goed zitten. Hij is dat allemaal zelf gedaan? Meestal wel, maar we mogen een overnier. Dus, Lekker plekje, denk ik. Bij fijn weer. ja, want dan is het erachter fijn dicht. Geen inkijk. En ja, dan zit ze hier hartstikke vrij. Maar wel aan de kleine kant het zwembad, hè? Ja, maar dat heet een rijen. Het is geen zwembad. We hebben hierachter het uitgebouwd. Ja. En daardoor lijkt de tuin gaat kleiner, gaat korter. En dan hebben we dat eigenlijk een beetje op zijn Japans idee eigenlijk met die borders en met de viever hebben we dat verlengd. Dus dan liek eigenlijk de Liek- tuin... Liegt het langer ook door de weerkaatsing van het water. Bist ik binnenhoese architect of... Nee, ik ben hoeschilder. Oké. Want dit soort dingen, precies wat ik nou zei is, dat huur ik altijd in die programma's over. Ja, maar ik kan goed luisteren. Oké. Dus dat is chill. Wil je een tas koffie? Dadelijk. Oké. Eens even kletsen. Want ik zie eens, op het moment dat ik zeg van, waar heet die tekst op de gevelheuvel zit, Maar die dan van moest- kom even binnen. Daar moest je even gaan zitten. Oké. Wat heb je? Die maakt het spannend, hè man. Want at last, dat betekent eindelijk. Ja. Lot gewoon. Ik ben er klaar weer. Nou, het is zo, ondanks dat ik 20 jaar politiek actief ben geweest en 18 jaar in een gemeenteraad heb gezeten, Aha. heb ik ook altijd in de klins gelegen met de gemeente. Aha. En dat was met name wie voor mijn eigen begoos. Dat was in een ander huis hier in het dorp. Toen ben ik eerst aan de gemeente gaan vragen van God, mag dat? Ja. Bouwde ik maar op de industrieterrein in Kelp en een loods. Ja, maar ik weet niet of dat wel gaat weren. En dan moest je bedrijf aan hoes. Ja, Oké. ja. Het is namelijk zo dat volgens de wet een aan huis gebonden beroep, dat mag altijd. Ja. Wie een architect, een pedicure en zo, een schoonheidsspecialist. Zolang als zeg maar verzuis in de eigen parkeergelegenheid. Ja. Maar ik heb een niet aan huis gebonden beroep. Ik ben de hele dag niet thuis, normaal gesproken. En dat mag het niet. Oké. Uiteindelijk heb ik een ontheffing gekregen op het bestemmingsplan. Aha. En dat was een tijdelijke. En nou, op een gegeven moment werd dat dan een permanente ontheffing op het bestemmingsplan. En dus ja, is zo goed. Maar het huis was te klein. Dat was niet voor zeg maar iets van een kantoor en een bedrijfsruimte of opslagruimte en een gezin. We hebben het nog steeds over dat andere Over hoes. andere Oké. hoes. Ja. Dus wij waren altijd bezig om een ander huis te kopen. Met eigenlijk hetzelfde idee van aan huis. Nou ja. Maar dat ging niet. Want dan moest ik weer een ontheffing aanvoeren voor het bestemmingsplan. En nou, uiteindelijk heeft dat 13 jaar geduurd. En
verschillende tekeningen laten maken, een nieuw bestemmingsplan, een huis willen bouwen. Nee, hoe gaat ze met een bedrijf her? Ja, zit er geen met. We zitten ambtenaar. En trouwens, hoe dat ze nu woont ze ook niet lang meer, want daar zorg ik wel voor. Oh. Dus ik pak het even in zijn nekvel en ik liep met hem bij de burgemeester naar binnen her. Zeg, en hoe is het tegen hem? Zeg, was het tegen mij straks. En dat was burgemeester Truijen toen nog, dat was nog net voor de herindeling. Maar Berg, wat is er aan de hand? Ik zeg, zo en zo. Ja, maar zo heb ik dat niet bedoeld. Nou, zeg maar, zo heb ze het wel gezegd. Toen kwam dit huis vrij, dat kwam te koop. En we kwamen hier en ik heb een vrij geworden garage. Het huis voldeed aan wat wij ervan verwachten. En ja, we kochten dat. En zongen gaat aan te volgen, zongen gaat te doen. En op een gegeven moment komt je ambtenaar met gezien dat ze verhuisbest zetten. Ja. Hij zei, ik heb er nog eens met een collega over gehad. Volgens mij heb ze die ontheffing helemaal niet nodig. Zeg, dan moesten die helemaal stil houden, maar daar hebben we 13 jaar voor gevochten. Voor een ontheffing die ze eigenlijk niet nodig is. En daarom staat hij eindelijk op dat huis. En dat weet nemers, behalve ene die mij dat ooit gevraagd heeft. Zeg, dat is toch niet het laatste huis? Zeg, maar dat staat er niet. Zeg, en zo en zo. En dat is de reden waarom dat erop staat. Dat is nog altijd een beetje duur van... Ja. Dat ze ook aan de rest van de wereld en bepaalde mensen in het bijzonder wil laten merken van... heb ik 13 jaar heel veel energie en tijd en stress gekost. Gewoon vanwege het feit heb ik dat archief altijd bewaard. En het is ook omdat ik op een gegeven moment in de gemeenteraad zat, koos ik me dat zelf ook een beetje navragen. Van wat is nu wel en wat is nu niet nodig. Ik vind nog altijd een kromme redenering dat als ze de hele dag niet thuis bent, dat ze dan niet op hun eigen adres een bedrijfsvestiging zou mogen hebben. Ja. En ik doe geen bedrijfsmatige activiteiten hier. Dus hoe schilder, hè? Ja. Hij zou kennen, want dan zei ze net, pedicures en nagelstylistes. Hij zou kunnen zeggen van, ik lak de hele dag nagels toe, dan had ze het wel mogen doen. Ja, maar daar ben ik dan wel net eerlijk voor. Oh, daar ben je net eerlijk voor. Dat zie ik dan ook wel weer. Maar wij woont hier nog meer, want zien dat weer de initialen van de mensen die ook goed op het bordje stonden? Ja? Ja, ik ben getrouwd. Mijn vrouw die is op dit moment werken in Laurentius ziekenhuis. Oké, de babysteeg en de J is die vrouw? Dat is mijn vrouw, José. En dan hebben we nog een zoon Maan. Die is inmiddels het huis uit, die woont in Leeuwen. En dan hebben we nog een zoon Don. En die woont nog thuis. En ja, die heeft dus al beloofd dat er voorlopig niet vertrekt. Dus ja, dat is het gezin. Moest ze dat beloven aan papa man? Ja, hij meent dat allemaal die voljachters in centen aan zijn. En wij weten het eens dat er die heeft. Want wat daar staat, dat heeft hem al gigantisch veel geld gekost. Oh, dat is niet van dich? Nee. Oh, dat is van Don? Nee, dat is niet met drieën. Pardon? Dat durf ik niet met drieën? Dat kent ze niet. Dat kies hem niet eens van de plaats af. Oh. Daar zit daar heeft er alles aan gedaan. Dat is het kanon van Don? Dat is het kanon van Don. Het kanon van Don. Dat heb ze dus op Facebook gelezen. Nee, hè? Ik verzin dat nooit op plekken, maar zo werd dat op Facebook genoemd. Ja. Ja, dat zijn twee geesten in gedachten. Ja, ik denk het. Nee, daar heeft er alles aan gedaan. Dat is eigenlijk circuit waardig, behalve een rolkooi. Omdat er eigenlijk niet naar het werk wil rijden met een helm op, want dat is ze dan verplicht. Maar dat er alles aan gedaan was er maar kunnen doen. En ja, bijvoorbeeld, er zit een vliegwiel in, normaal zit een vliegwiel in, dat is een versnelling geloof ik. Ja. Die weegt 10 kilo. Die blijft dan gewoon draaien, dus als ik dan, met deze is maar 3,5 kilo. De hele versnellingsbak opnieuw laten maken, er zit een short shift erin. Ik weet niet wat er allemaal gedaan heeft. Maar heet er ook het circuit mee op? Nee, want hij is dat er meteen reed. Okay. Want er zijn te veel idioten op de weg voor ons zijn. Ook op het circuit, die dan nog even mee
Maar hij werd ook die altijd uitgedaagd door Porsches en Golfjes. En zei er, ik ben misschien wel niet zo snel, maar ze gooien in een bocht om gewoon. Dan zijn ze weer niet meer terug. Dat ding dat ligt mooi vast op de weg. Dat is niet normaal. Dat is geen zorg. Niet zozeer over het kanon, maar over de hond. Nee. Als het op paard is. Het dan een zware voet of is het een goede chauffeur? Nee, het was een hele zware voort, maar ja, met flitsmeister en allemaal dat soort geneuzel wat die jonge mensen allemaal tegenwoordig hebben, bonnen komen hier niet binnen. Oké. En hij had een bus. Of toen huurst toen niks van? Nou, ik maak toch meestal de brievenbus leeg. Dus, nee ja, hij had nog een bus van de zaak en ja, daar rieten we ook met naar het werk en alles. Ja, nou ja, dat is eigenlijk perfect. Dus, en hij werd hier wel opgehoord door vriend. Een leesje gekregen. Kijk. Dan kost je het ook niks, hè. Goeie vriend.